Wow, wat leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Vandaag is het tijd voor iets nieuws. Iets wat ik nog nooit gedaan heb, iets waar ik super veel zin in heb, namelijk ik introduceer een nieuwe serie op mijn kanaal, namelijk The Roast Off. En dan vraag je je af, hey Kelvin, wat is dan de Roast Off? Hé, wat is dat? Een gekkigheid allemaal. Ik maak natuurlijk video's zoals kutreclames, waarin ik praat over reclames die ik kut vind. En in de Roast Off praat ik over mensen die ik kut vind. Nou, dat is niet helemaal waar. Ik hou in principe van iedereen, behalve van Hitler. Maar er zijn heel veel mensen waar je wel gewoon heel veel grapjes over kan maken. Dus ik dacht, wat nou als ik over bekende mensen of over YouTubers voornamelijk roasts ga maken? En dat is leuk, vind ik. En dat doe ik niet zomaar, dat doe ik namelijk met de live reactie van degene die ik ga roasten. Inderdaad, de eerste persoon die ik ga roasten in deze nieuwe serie is Giel van Stuk TV, de enige echte potverdorie zeg. Giel, ben je daar ook? Ja, moet echt deze foto gebruikt worden? Doe het alsjeblieft niet. Hi jongens, hi. Ik weet niet hoe ik het voor elkaar heb gekregen, maar ik ga je wel helemaal kapot maken, Giel. Om jou goed te kunnen roasten moet ik natuurlijk even eerst in de huid kruipen van de YouTuber. Dus dat ga ik dan ook doen. 3, 2, 1. Yo, ik ben Giel. Thomas, Stefan. Yo, ik ben Giel. Thomas, Stefan. Hallo! Dit was ongeveer hoe ver ik kwam met mijn Giel. Ja, ik vind hem best wel redelijk. Ik heb zelfs een tatoeage. Dit is niet heel moeilijk. Je hebt niet alle tatoeages, Kelvin. We kunnen er heel lang omheen lullen. We kunnen ook gewoon aan beginnen. Dames en heren, zijn jullie klaar voor de roast of Giel van Stuk TV? Let's go. Kom maar. Bring it on. Even eerlijk mensen, Giel heeft natuurlijk veel bereikt in zijn leven. Laat dat duidelijk zijn. Ik bedoel, je eigen video's editen, je eigen boek schrijven, je eigen liedjes schrijven. Allemaal dingen die Giel zeg maar niet doet. Gewoon net niet. Klopt. Mijn bijnaam voor Giel is ook wel net niet Giel. Net niet de meeste abonnees op YouTube. Net niet het succesvolste wat uit Brabant komt. En net niet de kaalste man van YouTube Nederland. Inderdaad mensen, het is geen toeval dat Giel zo vaak een pet draagt. Giel draagt zo vaak een pet dat als je googelt op Giel Stuk TV dat dan de eerste suggestie is Giel Stuk TV zonder pet. Ja, yes. Yes, heb ik toch nog iets bereikt. Als je erbij stilstaat, doet Giel helemaal niks bij Stuk TV. Ja, hij laat alle kutklusjes gewoon opknappen door die andere twee. Die naaktfoto die ze gemaakt hadden was door Thomas. Naakt door de supermarkt lopen, Thomas. Oké, eigenlijk doet Thomas alles. Nee, Thomas en Stefan, als jullie kijken, sorry, het spijt me. Dit is niet een roast voor jullie, dit gaat over Giel. Ik hou van jullie. Ha! Gay! Giel houdt ook van jullie trouwens. Kijk maar, hij heeft op zijn borst getatoeëerd hoeveel jullie voor hem betekenen. Kijk daar, gewoon helemaal niks. Die snap ik niet. Oké, we kunnen het over Giel zijn lichaam hebben, maar ik heb het liever over zijn kin. Ik weet niet of jullie het is opgevallen, maar Giel heeft echt de meest intense nekbaard ooit. Dit doet hij trouwens best wel slim, want zo lijkt het voor zijn doelgroep alsof hij een volwaardige baard heeft. Zijn doelgroep komt namelijk niet hoger dan dit. En Giel, de man achter het kanaal Stuk TV, zit tegenwoordig bijna vaker in televisieprogramma's dan op zijn eigen YouTube kanaal. Je hebt dus blijkbaar niet genoeg liefde voor internet. En dat is prima, maar het is wel een beetje raar voor de persoon die als enige ooit op social media de hashtag liefde voor internet heeft gebruikt. Er is nog nooit iemand geweest die in de historie van het internet deze hashtag heeft gebruikt. De enige die het gedaan heeft, ben jij, een persoon die godverdomme tv-programma's maakt. Zelfs internationaal heeft nog nooit iemand die hashtag gebruikt. Maar ik ben wel de enige. Oh, maar Giel maakt natuurlijk tv-formats voor op YouTube. Oh, oké. Nee, nu snap ik het. Ja, ik snap hem. Oh, jachtseizoen. Oh ja, nee, maar dat is dus een succes op YouTube. Voornamelijk omdat Tim Hofman en Humberto Tan, bekend van tv, het de imagoschade waard vonden om mee te doen. Weet je, naast geld verdienen met YouTube en televisie, was Giel zo slim om het merk Stuk TV nog meer uit te melken door een eigen DJ-act te starten. En mijn moeder vroeg laatst, weet je Kel, wat voor genre muziek maken ze dan? En toen zei ik, nou ja, ze vallen eigenlijk niet echt binnen een categorie. Dus toen had ik zelf maar een categorie bedacht, namelijk de categorie ik kan geen muziek maken, maar ik doe wel alsof en zet de naam van bekende rappers op mijn tracks. Daarom gebruik ik kraantje papi, jongens. Lekker. Dat is echt top, dat is de toekomst. Nou, Stuk TV traint natuurlijk op. Weet je, het is super leuk. Ze zijn allemaal 11 jaar springen. Ja, super echt aan. Feest. Maar wat niet veel mensen weten is dat Giel een signature move heeft ontwikkeld tijdens zijn DJing, zeg maar. Gaat ongeveer zo. Oké, en dan zie je dit en dan denk je van oké, weet je, dat is een prima DJ move. Weet je wel, dat is gewoon een standaard. Is gewoon... Maar Giel doet het zeg maar net iets te vaak. En nog een keer. Een paar seconden later, nog een keer. En, nou, nog een keer. En nog een keer. En nog een keer! Dat wist ik niet eens. Ik wist niet eens dat ik dat deed. Letterlijk binnen 2 minuten 10 keer dezelfde move. Oké, dat valt toch best wel mee als je het vergelijkt met een optreden tijdens de Vida Award, waarin hij precies hetzelfde deed, maar dan in 30 seconden. Oké, joh. Daar is er geen ruimte voor. Het is voor de feest. Steve,
Ik weet trouwens de titels van hun volgende muziektracks al. Je hebt natuurlijk De Hele Nacht Door, Als de Zon Opkomt, Verbrand Mijn Kale Hoofd. Maar weet je wat, fuck it, verdient tering voor geld over de rug van mijn vrienden, dus boeit me geen reet. Nou, had je beter kunnen noemen een keer in de middag. Oprecht, die laatste is serieus een liedje wat ze uit gaan brengen. De tekst gaat als volgt. Ik doe alsof ik Thomas en Steven mag, maar stiekem heb ik al hun geld gejaagd. Dat is echt waar. Oké, dus je hebt zeg maar DJ Giel en dan heb je programmamaker Giel. Programmamaker Giel profileert zich een beetje als soort van next generation programmamaker. Een beetje Bart de Graaf, weet je wel, de oprichter van BNN, maar dan in 2017. Ik vind dat wel een mooi compliment. Ze hebben trouwens best wel veel gemeen. Ik bedoel, kijk even naar de twee foto's. Ze hebben allebei een pet op. Ze hebben allebei een kleine pik. Ze proberen allebei heel hard hun best te doen om grappig te zijn. Zelfs Giel heeft de signature move van Bart de Graaf gejat. Oké, ik moet heel even rustig aan doen. Even chillen. Laten we doorgaan met het volgende hoofdstuk. Je hebt zeg maar YouTubers met een goede kledingstijl. Dan heb je YouTubers met een slechte kledingstijl. En dan heb je Giel. Oké, lieve mensen, kijk even met me mee naar deze foto. Giel, al je kleding is zwart en somber en wannabe stoer. Het lijkt eigenlijk alsof je elke dag naar een begrafenis gaat. Van Enzo Knol, nadat je hem hebt vermoord, zodat je eindelijk meer abonnees hebt dan hij. Sowieso, uiteraard, sowieso. Kunnen we trouwens nog heel even over je haar hebben? Want laatst dacht ik namelijk dat ik keek naar een video van Stuk TV, maar toen bleek het een aflevering van Bert en Ernie te zijn. Hoe lang is dat geleden? Wauw. Oké, genoeg over je haar. Maar waarom draag je nou altijd kettingen met een kruisje eraan? Nee, Cecile. Nee, Giel, even serieus. Waarom draag je die kruisjes? Volgens mij ben je niet heel religieus. Ik vond namelijk laatst een tweet van je waarin je godverdomme zei. Oh, maar één tweet was eenmalig. Nou, ik vond het zeg maar nog één. Ik vond er nog een derde en een vierde. Zeg maar nog maar 10 extra godverdomme tweets. Ik hoef ook niet in je god te geloven, toch? Kun je trouwens dat moment nog herinneren waarin je op je basisschool bij je directeur moest langskomen omdat je een ruzie moest uitpraten met je klasgenootje? RTL besloot er om een heel programma van te maken met Giel in de hoofdrol. Nee, helemaal niet. En als bijrol was het volgens mij Mr. Kontkin. Ja, ik wist niet precies wie het was. Dus ging googlen op Kontkin en toen kreeg ik hem het vaakst. Laat hem alsjeblieft Kontkin noemen. Dit is niet de roast van Enzo, oké? Ik hou hem op. Heel eerlijk, weet je, ik moet toch wel toegeven, we mogen Giel niet zo pesten. Weet je, we hebben allemaal gezien in die documentaire van Linda dat hij een beetje onzeker is en dat hij niet heel erg stevig in zijn schoenen staat. Ook al wil Giel antwoord vinden op de vragen die zich in zijn hoofd afspelen, echte rust lijkt daar niet voor te zijn. Oh, dus daarom deed Giel zo verdrietig. Daarna deed hij trouwens iets verschrikkelijks, niet te bevatten. In de documentaire is het eruit geknipt. Ik heb het daadwerkelijke shot weten bemachtigen. Kijk maar even mee. Ja, dan baal ik dat ik zo ben. Ik kan die knop niet uitzetten. Kom nog maar. Kan ik die knop maar gewoon uitzetten? Mijn god, dan was het leven 10 keer makkelijker. Godverdomme! Wel mooi geëdit. Mensen, dit was de roast van Giel. Hopelijk vonden jullie het leuk. Laat in de comments weten, alsjeblieft, wie ik nog meer moet roasten. Enzo Knol, alsjeblieft. Doe het. En dan ga ik dat de volgende keer doen. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer, Giel. Hey, ik hou van je, hè. Doei. Kut Calvin.